Hoi, ik ga jullie wat vertellen over de blending brush. En de blending brush is inmiddels bijna mijn favoriete kwast geworden. Want hij is echt heel handig voor je oogschaduw om hem heel mooi te blenden. Nou, normaal gebruik ik zo'n kwast om oogschaduw aan te brengen. En in eerdere filmpjes heb je misschien gezien hoe ik dat deed. Gewoon aanbrengen en dan met deze kwast of met een wat grotere kwast vervagen. Maar een poos terug kocht ik de blending brush van Sephora, is deze. En daarmee gaat het veel sneller en ziet het er echt veel mooier uit, mijn oogschaduw, als ik het hiermee ga blenden. Als je vergelijkt, kijk, dit is de gewone. Die heeft gewoon zulke haartjes. En deze is wat fluffier en wat ronder. Dus ik ga jullie laten zien hoe deze kwast werkt. Eerst ga ik even mijn wenkbrauwen doen. Ik heb van mezelf al best wel goede gekleurde. Ik bedoel, ik heb best wel doorzichtige wenkbrauwen. Oké, is snel gedaan. En dan ga ik nu de oogschaduw aanbrengen. Ik ga het eerst met de gewone kwast doen. En ik gebruik dit Too Faced paletje, Glamour To Go. Kijk, het is een heel schattig paletje met oogschaduwtjes. En lipglossjes en een blush. En ik ga gebruiken de lichtgele en de groene kleur. Mosgroene kleur. Oké, dus eerst lichtgele over mijn ooglid. En dan ga ik nu de groene in mijn crease, in de boog hier, aanbrengen. Gewoon met de kwast en daarna gebruik ik de blending. En normaal blend ik het met deze kwast, met de andere gewoon vervaag ik het zeg maar naar boven toe en het duurt heel lang. Maar nu pak ik deze kwast en dan ga ik zo doen. Zo. En nou is de oogschaduw helemaal goed vervaagd. En je kan zo'n kwast ook gebruiken om oogschaduw aan te brengen. Dan brengt hij het heel licht aan. Dus bijvoorbeeld als je een glitterlaagje eroverheen wil doen of zo, dan is dit ook een goede kwast daarvoor. En nu ga ik het afmaken met oogpotlood en mascara. Kijk, Eiko mascara, super schattig. Zo vervelend met lang haar, dat gaat er de hele tijd voor zitten. Ik heb ook nog eens een mascara streep op mijn wang. Dit is dus hoe je de blending brush gebruikt. Je hebt hem van Sephora, maar hij is ook van andere merken te koop. Wat duurdere merken, wat goedkopere. Van alles bij Sephora kan je in ieder geval veel verschillende soorten kwasten vinden. En ik heb dit paletje dus gebruikt van Too Faced. Ik heb trouwens nog een super schattig paletje, kijk, een jewelry box.
Hoe cute is dit? Is ook van Too Faced. Kijk, met een poppetje die draait. Nou, en dat is dus hoe je een blending brush gebruikt.